En minister Christine Polak van Sociale Zaken en Volkshuisvesting zegt dat er elke dag tienermoeders bijkomen. Volgens haar zal Sociale Zaken samen met het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur nagaan hoe deze tienermoeders weer op school te krijgen. Maar wij zijn van mening dat behalve de opvang en begeleiding van de tienermoeders, het ook van belang is om te kijken dat deze tienermoeders eventueel weer terug gaan in het onderwijs. We moeten dus een duidelijke lijn gaan slaan met onderwijs om te gaan kijken hoe deze jonge moeders terug kunnen. Omdat vandaag denk je van weet je, ik ben moeder geworden, ik zorg voor mijn kind. De maatschappij ontwikkelt zich verder en we zien nog te vaak dat mensen solliciteren en eigenlijk alleen een getuigschrift hebben lagere school. U begrijpt dat, zeg 20 jaar geleden, kon je nog een eindtermijn vooruit, ondertussen met een middelbare schoolopleiding, bijna wil ik zeggen, kan je tegenwoordig ook niet al te veel. Je moet minimaal computer-minded zijn. Daarom is het belangrijk dat deze jonge moeders terug naar school gaan of naar een andere opleiding of naar andere opleidingsmogelijkheden kijken. Polak geeft verder aan dat het ministerie dagelijks sollicitatiebrieven binnenkrijgt van onder meer tienermoeders die naar een werk zoeken. Maar als je alleen een lagere schooldiploma hebt en misschien hooguit een beetje kan Facebooken, dan is dat voor het werk natuurlijk niet het beste. Dus vandaar dat ik zeg, het is van belang dat we die tienermoeders terug gaan brengen. Soms, laat maar zeggen, het liefst in de schoolbanken. Maar anders zijn opleidingsmogelijkheden, zoals bij SAO. De mensen kunnen daar gaan waarbij ze een cursus kunnen gaan volgen tot bejaardenverzorgster. Wat jouw positie in die samenleving al verbetert. En vanuit bejaardenverzorgster of assistent bejaardenverzorgster en dan bejaardenverzorgster. Maar dan zou je ook door kunnen stromen naar de verpleegkundige opleiding. Snapt u? Dus meer aandacht gaan schenken aan dat soort zaken. Christine Polak, minister van Sociale Zaken en Volkshuisvesting. Zij sprak over het steeds toenemend aantal tienermoeders. Zij vindt het een kwalijke zaak dat bepaalde tienermoeders na hun zwangerschap niet meer naar school gaan.